Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte Funerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over Wikimedia. We beginnen onze uitzending met de heer Albert Christian, manager van Washington Slagbaai. Washington Slagbaai viert vandaag hun 50ste anniversaria. Vanochtend om 8:30 hield er een ceremonie plaats bij het begraafplaats van de heer Boy van der Rey, die Washington als nationaal park wilde conserveren. Oké, vanmorgen zijn wij hier gekomen ter gelegenheid van de 50 jaar bestaan van Washington Slagbaai National Park. En in de viering hebben wij nadruk gelegd op een persoon die heel belangrijk was voor de transitie van plantage naar Park Washington. En dat is meneer Boy van der Rey, Julio César van der Rey. En vandaag is 9 mei 2019 en 50 jaar geleden hebben de overheid getekend en met de wensen en aanbevelingen van meneer Boy van der Rey om dit stuk landgoed, erfgoed over te nemen en onder te zetten bij een stichting. En toen werd het Stichting Nationale Parken Bonaire. In die tijd was de Stichting Nationale Parken Nederlandse Antillen, STINAPA. En vandaag vieren we 50 jaar bestaan van onze park. Het is een heel belangrijk deel van ons eiland. Het is voor onze flora en fauna, voor toerisme. Dus het is heel belangrijk dat we doorgaan met de conservering van onze natuur voor de komende generatie. En we hopen dat over 50 jaar dat wij hier weer zijn om te vieren onze 100 jaar bestaan. Boy was zoon van de gebroeders Herrera, die de plantage heeft gekocht van familie De Brot. Want vroeger hadden wij een heel groot plantage en de naam was alleen maar Slagbaai. En daarna hebben ze Slagbaai in delen, in area gedeeld. Parcelen hebben ze gedeeld en dit was parcel 1 en dit hebben ze verkocht aan de gebroeders Herrera. En dat was Gijsberto, John Gijspo Herrera en zijn broer meneer Herrera. En Boy is de zoon van meneer Herrera en Boy heeft het overgenomen van zijn vader en hij was de laatste van familie Herrera van der Rey, die hier hebben gewerkt, die hier hebben gewoond. En toen hij ziek werd, hij was een heel belangrijk persoon hier op het eiland in die periode. Hij was ook lid van de eilandsraad, samen met de heer L.D. Gerards. En ze zijn op het idee gekomen om dit stuk land, vooral Plantage Amerika was de naam toen en toen werd het Park Washington over te dragen aan de overheid met de bedoeling om dit te conserveren. Dat het geen economische toestanden worden hier, dat er geen hotel worden hier gebouwd, geen huizen, geen mooie wegen van asfalt. Dus het moet intact blijven. En dat was de bedoeling en we zijn heel trots en dat wij tot nu toe mogen zeggen dat het is ons gelukt om het intact te houden na 1969, dat wij vandaag 50 jaar vieren bestaan van Washington Park. Het is voor mij een heel belangrijke dag, want ik had 60 jaar geleden dat ik uit Bonaire vertrok nooit kunnen denken dat ik hier nu zou staan bij het graf van mijn ouders. Want ik heb 2 dagen geleden op het stoffelijk overschot de as van mijn moeder bijgezet bij het graf van mijn vader. En ik ben heel dankbaar en trots dat hij dus de plantage een nationaal park van heeft gemaakt. Zodat niet alleen de bevolking van Bonaire, maar wereldwijd iedereen van kan genieten. Vooral als wij naar Washington kwamen, was tijdens de vakantie. Want dan mocht ik mee en dan was het 's morgens 4, 5 uur 's morgens opstaan. En dan reden we naar de plantage. En een van mijn mooiste herinneringen is dat halfweg, midden op de weg, stonden de koeien hem op te wachten. En dan stapte hij uit en dan begroette hij de koeien en soms om de geiten en zo. En hij heeft me 1 ding bijgebracht. Het is hun terrein, dus als je hier rondrijdt en er lopen geiten of wat midden op de weg, er wordt niet geklaksoneerd. Het is hun terrein, dus je wacht rustig tot ze dus weglopen. En dat doe ik nog steeds als ik in het park ben en er lopen dieren midden op de weg, blijf ik rustig staan
Dan denk ik aan de woorden van mijn vader, het is hun terrein. Een botanische tuin bezoeken tijdens de vakantieplan waar oude Indiaanse wijsheid en moderne wetenschap in bijvoorbeeld permacultuur, speciaal recycling en natuurlijke medicijnen. We spreken met Manuel Vargas van de Botanical Garden. Wel, eigenlijk de vakantieplan is heel interessant voor kinderen. Deze jaar eigenlijk is heel veel interessant over de motorische activiteit. Eigenlijk de spelletjes, de oude spelletjes zijn heel veel interessant. Recyclingmateriaal, eigenlijk geven spelletjes heel interessant voor activiteit, meer voor de neurotransmitters in de hersenen. Eigenlijk precies over dit. Normaal de kinderen geven verschillende ideeën in deze moment. Normaal de probleem is de computer is stralend. Deze computerstraling eigenlijk in deze vakantieplan is niet meer straling voor je elektromagnetisme. De probleem altijd is de gezondheid. En voor betere gezondheid is zonder straling eigenlijk. En hier voor kinderen vinden dit. Ik kon net vele spellen zien van recyclemateriaal. Ja, dit is heel interessant. Recyclage is heel interessant. Ja. Eigenlijk de recyclingmateriaal nu is recycling je creativiteit ook. Ja. Nu altijd is in de computers. Ja. Altijd deze manier de creativiteit is met focus alleen. Eigenlijk nu de idee is creativiteit in de kinderen. Ja. Ja. Deze inleiding is heel interessant voor biologie. Voor in de toekomst, voor de universiteit is de idee. We geven verschillende terminologie. Microfauna, microflora, micro-organismen, eigenlijk permacultuurconcepten, de landbouwconcepten, de basislandbouw. Wat is wat over de regenwater, de stikstof. Verschillende ideeën en verschillende speciale woorden. Deze werk is met Leiden Universiteit eigenlijk. Hier in het gebied is speciaal voor Leiden Universiteit. Deze fossiel misschien is van de oude periode, Cantabric periode misschien. Miljoenen en miljoenen jaren hier. Misschien is een interessante fossiel voor onderzoeken. En in Bonaire, je kan vinden dit ook. En de man in deze jaar is heel interessant voor moederdag. Kom hier. Ja, dit is interessant voor familie. Hè? Verschillende ideeën hier, contact met de medicinale kruiden is heel interessant. De moeder voor veel hier vindt implanting medicinale kruid, speciaal medicinale kruid, voor gratis. Hè? Gratis voor speciale thee. Wel, de Indianen hier in deze gebied is de pre-Hispaanse periode. Het is normaal, de Indianen geven ritualen, denken altijd alles planten, alles kruiden geven in geest, geven in speciaal ziel. En hier is de boer en geven, zeg bedankt voor de natuur, bedankt voor mijn voeding, bedankt voor mijn kruiden, voor mijn gezond. Eigenlijk, de Indianen mensen denken altijd, ik ben een specie meer in deze planeet. Wikimedia Nederland heeft een bezoek gebracht aan Bonaire voor een Wikipedia-cursus bij Fujikubo. We spreken met Danielle Jansen. NOS TV heeft het volgende reportage. Nou, ik ben inderdaad hier gekomen van Wikimedia Nederland. We zijn hiervoor eerst op Aruba en Curaçao geweest. En nu hier op Bonaire, waar het heerlijk is. En wij hebben een project opgezet, Wikigoes Caribbean. En dat betekent dat we heel graag willen samenwerken met de mensen hier, die de meeste kennis en informatie en natuurlijk foto's en video's hebben van Bonaire of van andere Caribische eilanden. En we weten namelijk gewoon dat op Wikipedia, de Nederlandstalige Wikipedia, maar ook de Engelstalige Wikipedia, dat daar heel veel informatie over Bonaire mist. En wij willen eigenlijk graag hier mensen leren kennen die die informatie wel kennen en wel hebben en foto's hebben. En dan hopen we dat we iedereen enthousiast kunnen maken om ook op Wikipedia mee te werken en te vertellen over Bonaire en over de geschiedenis en over de planten en beesten. Kan iedereen dit doen?
Wikipedia is voor iedereen inderdaad. En je kan op heel veel verschillende manieren meewerken. Je zou een artikel kunnen schrijven. Dat is eigenlijk het grootste werk. Maar nog veel leuker is het eigenlijk om een artikel wat er misschien al wel is, maar wat nog heel klein is, om dat uit te breiden. Of om juist, wat ik net zei, foto's te maken en die bij een Wikipedia-artikel te zetten. We hadden bijvoorbeeld gezien hier bij de artikelen over Kralendijk dat er maar 2 kleine foto's staan. En we zouden zeggen, maak meer foto's, maar ook van vogels of van de stranden of van musea. En iedereen is welkom. Wij zeggen ook altijd, voel je vrij en ga je gang. Be bold en doe het gewoon. Laat je niet stoppen. Wij zijn hier inderdaad hartelijk ontvangen door Fui Kubo. En we hebben hier workshops gegeven. Gisteravond hadden we een workshop waar we vooral hebben uitgelegd wat je kan doen op Wikipedia. Wat ik net ook zei, allemaal verschillende dingen. En hoe je foto's bijvoorbeeld kan uploaden. En nu zitten we hier op donderdagochtend. En dan hebben we weer een workshop, maar waar we iets meer samen met elkaar echt gewoon direct aan het werk kunnen gaan. Dus iedereen heeft een laptop meegenomen. En we zitten nu echt achter de laptop om gewoon een artikel te maken of informatie toe te voegen. En er zijn een paar mensen die ook aan de slag gaan, geloof ik, met foto's. Dus vandaag is echt een actieve workshop. En met pastetschi en water, dus het is heel gezellig. Er is net een artikel geschreven over een hoogleraar die onder andere aan de Nederlandse Universiteit werkt in Amsterdam, maar ook bij verschillende organisaties werkzaam is op Curaçao in dit geval. Maar er is inderdaad al een artikel geschreven en er zijn mensen druk aan de slag om artikelen uit te breiden. Er waren vandaag ongeveer, gok ik, 12 mensen ongeveer. En de meeste mensen waren gisteren geweest ook, gisteravond. Dus dat was eigenlijk de eerste kennismaking voor velen met echt wat je met Wikipedia kan, hoe het werkt, dat iedereen eraan kan meewerken. Dus het waren veelal mensen die, zoals ik heb begrepen, wel hadden gehoord, maar niet echt nog wisten dat je daar gewoon zelf al meteen mee aan de slag kan en vooral ook hoe je dat dan doet. Dus vandaag was iedereen er wel mee bekend, maar we zijn allemaal enthousiaste nieuwe Wikipedianen, zoals wij dat noemen. Mensen die aan Wikipedia werken. Wij zijn morgen ook nog op het eiland. We gaan van het weekend weer terug naar Nederland. Dus ja, als daar mensen nog zin hebben, misschien via Fui Kubo of via andere contactpersonen, laat het ons even weten. En dan kunnen we zeker nog een keer bij elkaar gaan zitten om even te vertellen hoe je iets kan schrijven of hoe je bijvoorbeeld een foto kunt uploaden die je hebt gemaakt. Er is ook een Papiamento Wikipedia, natuurlijk een Engelse en een Spaanse. Dus werk op een Wikipedia die je zelf het leukst vindt. En de controle, net zoals dat iedereen kan schrijven, kan ook iedereen controleren. En dat gebeurt ook wel, zeg maar, bij wikis waar er een groot aantal mensen meewerken. Maar er zijn ook mensen die het leuk vinden om alle nieuwe artikelen bijvoorbeeld te controleren. Of alle artikelen waar wijzigingen in zijn gekomen. Dus ook alle mensen die meewerken aan Wikipedia controleren ook of er geen schrijffouten in staan of dat de informatie wel klopt. En daarom is het ook altijd wel belangrijk om bij een artikel te zetten van ik heb dit niet bedacht, deze informatie, maar dit heb ik hier in dit boek of in dit artikel of gevonden, zodat het ook duidelijk is waarom je iets erin zet. Maar het wordt dus door iedereen gecontroleerd. Het is ook zo als je iets op Wikipedia zet, dat er niet eerst een redactie is bijvoorbeeld die moet controleren of wat jij hebt geschreven wel goed is. Maar in de praktijk controleert iedereen het eigenlijk en halen we op die manier ook de fouten eruit. Doordat 20 mensen het artikel hebben bekeken, zeg maar. Dus ook dat is echt samenwerking van mensen die op Wikipedia schrijven. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Bonaire Wild Bird Rehab slaat alarm. De opvang loopt overvol met jonge flamingo's. We spreken met Arjen de Wolf, directeur Stinapa, wat de volgende stappen hiervoor zijn.
Als het in de nationale parken is wel, als het er buiten is niet. En de nationale parken zijn ofwel het water, de kust, maar dan het water tot de hoogwaterlijn. Ofwel het Worstenslag Nationale Park waar we nu staan, dat is het landpark. Maar wat je natuurlijk bedoelt is van, joh, er zijn mensen die zien een probleem, die denken dat er wat aan de hand is. En mensen maken zich zorgen en dat begrijpen we heel goed. Want inderdaad, je ziet op dit moment dat het aantal babyflamingo's dat in problemen lijkt, dat een beetje toeneemt. Nou, ook al is Cargill en de zoutpannen niet ons terrein als Tinapa, dat is van Cargill en dat is dus samen met de overheid zijn ze daar verantwoordelijk voor. Dus Tinapa is niet de overheid. Hebben wij natuurlijk wel de biologen in huis. Dus wat wij aan het doen zijn op dit moment is samen met Cargill en de lokale overheid kijken of we het onderzoek dat we sowieso al doen, want we doen permanent onderzoek naar de vogelstand op het eiland, of we dat op dit moment kunnen uitbreiden met extra monitoring om te zien of er iets bijzonders aan de hand is op dit moment met de flamingo's. Nou, één ding weten we in ieder geval zeker en dat is dat in de afgelopen 2 jaar het totale aantal flamingo's op het eiland is toegenomen. En als je dat vergelijkt met, ja, er sterft altijd een aantal jonge baby's af als ze geboren worden. Ongeveer 50% van de eieren komt maar uit bijvoorbeeld. En daarna gaan er gewoon toch nog weer een paar dood vanwege natuurlijke omstandigheden. Dan is het natuurlijk logisch dat als het groter aantal flamingo's op het eiland is, dat er dus ook meer baby's zijn. En dus ook meer baby's in problemen. Maar er zijn misschien meer oorzaken en daar gaan we op heel korte termijn nu naar kijken. Een oplossing zou gevonden kunnen worden, bijvoorbeeld als blijkt dat er misschien iets in de voedselketen terecht is gekomen. Door wat voor omstandigheid dan ook. Vervuiling of op de een of andere manier iets anders. Maar als het incidentele, zeg maar toevallige ontwikkelingen zijn, zoals wat ik al zei, er zijn gewoon meer flamingo's op dit moment. En waar komt dat nou weer door? Nou, omdat onze sanctuary op Bonaire, Flamingo Sanctuary, eigenlijk één habitat vormt, één geheel vormt voor die flamingo's, met dezelfde sanctuary aan de andere kant van het water, namelijk in Venezuela. Dat is één gebied. Nou, we weten voor hen, die vogels vliegen heen en weer. En we weten natuurlijk met de onrust in Venezuela dat onze collega's daar veel minder goed in staat zijn op dit moment om de kust te beschermen tegen boten, illegale vissers en noem het maar op. Dus dat is een oorzaak waar we niet zoveel aan kunnen doen. Als er heel erg veel wind staat bijvoorbeeld en daardoor vliegen er misschien meer van het nest af, dan is dat ook iets wat we lastig kunnen aanpakken. Maar er zijn mogelijk andere oorzaken die we wel kunnen aanpakken. Nou, gisteren waren we in de sanctuary. Daar mag eigenlijk niemand komen, maar wij als onderzoekers natuurlijk wel. En daar was in ieder geval het beeld heel goed. Geen of nauwelijks dode dieren gezien, honderden gezonde volwassenen en honderden gezonde babyflamingo's. Nou, verder moet je natuurlijk bedenken dat we naast de grote Flamingo Sanctuary op het privéterrein van Cargill, historisch, hebben we natuurlijk ook heel grote flamingo-populaties in het Gotomeer en in het Worstenslagbaai-park zelf, in de Salinas die wij hier hebben. Salinja Slagbaai, Salinja Matthijs, etc. Nou, we zien op al die plekken dat de populaties er goed uitzien, gezond zijn, maar ook veel groter zijn dan normaal. En zelfs in Goto, waar we een aantal jaar geleden problemen hebben gehad en dus het aantal heel erg is verlaagd, zien we dat de populatie zich heeft hersteld. Maar goed, het is belangrijk om als er onrust bestaat onder mensen, en natuurlijk, dat begrijp ik ook als er meer, laten we zeggen, babyflamingo's in problemen zien dan anders, dat we helpen onderzoeken wat daar precies aan de hand is. En vervolgens moeten de overheid en Cargill besluiten welke maatregelen ze bereid zijn te nemen. Het is niet de bedoeling dat mensen bijvoorbeeld de zoutpannen inrennen achter vogels aan. Wat we nu iets te veel zien gebeuren door sommige mensen. Je moet ook niet zomaar vogels met je handen aanpakken. Het zijn wilde dieren en als ze hun nestgeur en dergelijke verliezen, is het heel moeilijk om ze weer terug te zetten in de natuur. Je moet ze niet aaien, perren, niet te veel mensen om ze heen, niet te veel lawaai en dingen die ze niet kennen. Want als die stress toeneemt, dat is ook een reden voor ze om te sterven, zal ik maar zeggen. Dus je moet heel voorzichtig omgaan met die dieren en ze niet te lang vasthouden in gevangenschap. Nou, volgens mij doet Bonaire Wild Rehab dat hartstikke goed. Daar blijven we ook met elkaar over in gesprek. Maar het is ook wel een oproep aan iedereen op het eiland om voorzichtig om te gaan met wat ze zien om zich heen. Het is wilde natuur en ga er voorzichtig mee om. Carnaval wordt dit jaar op Sint Maarten voor de 50ste keer gevierd en dat is extra feest. Maar ook een bron voor seksueel overdraagbare ziekten. Het eiland kent nog steeds het hoogste aantal HIV-patiënten in het Koninkrijk, zegt Sint Maarten AIDS Foundation.
De AIDS Foundation die heb ik opgericht in zeg maar 1990. Ik ben in 1989 naar Sint Maarten gekomen en vrij snel merkte ik dat hier een HIV-probleem was. Sint Maarten heeft het hoogste aantal per bevolkingsgroep HIV-patiënten in het hele Koninkrijk. Dus van alle stukjes Koninkrijk hebben wij het hoogste aantal. I was young and I was reckless and didn't think about consequences and my actions and it happened. Na carnaval zien we mensen meer komen voor STI-testen, SOA-testen en HIV-testen. Ook bij ons in de AIDS Foundation, want we doen gratis confidentieel HIV-testen. We use social media. We have a Facebook page that is have constant information regularly. And we also have a website where individuals can go, ask questions, and again the importance of to always, the only way to prevent HIV and STIs is to always wear protection, condom use each and every time. It was a few years ago. I remember after one carnival, I went and had an HIV test and at the St. Martin AIDS Foundation. And to my unpleasant shock and surprise, my test came out positive. Alle jaren hebben we condooms uitgedeeld in Carnival Village. En de laatste paar jaar doen we ook HIV-testen, bieden we aan voor de mensen die dat willen doen. There is a government medical bus that we will be doing free HIV testing to individuals if they're in the carnival, in the festival village and would like to get tested. We are going to be there for 3 nights. Throughout the carnival in the evening, and individuals can come and get free condoms and also get a free HIV test. Als ik de carnaval parades van de beginjaren toen ik hier net was vergelijk met hoe het nu is, wordt het steeds seksueler, zowel het dansen, de activiteit. Ik denk dat dat niet met Sint Maarten te maken heeft, dat heeft gewoon met de wereld te maken. We zijn allemaal een beetje aan het veranderen. My family, of course, they were in shock as I was. But they love me and they got over it and, you know, they supported me with getting the counseling I needed. If you're going to have sex, practice safe sex. Always wear condoms, especially if you have more than one partner. But even if you have one partner, because you don't know what that partner is doing when you're not with that person. So be safe, use the condoms, and just have a good carnival. Have a good night, okay? Wrap it up. Wrap it up. A great carnival. Definitely. Wrap it up. Wrap it up. Even saran wrap. You saran wrap. Wrap it up. No, saran wrap is good. Don't do that. No, we use the saran wrap for the head. De man van staal reageerde de Sovjet-Unie tientallen jaren met ijzeren hand. Duizenden mensen worden doodgedrukt wanneer ze langs de baar van de overleden dictator Stalin in moskee trekken na zijn dood op 5 maart 1953. Op bijeenkomsten van de communistische partij was hij altijd al een vertrouwd gezicht. Zoals op 1 mei, de dag van de arbeid. Voor de communisten is Jozef Stalin met Lenin het gezicht van hun politieke ideologie. Hun held, hun icoon. Maar een jaar of wat geleden zou je op weinig andere plekken in Rusland eerbetuigingen aan de dictator hebben gevonden. Dat verandert langzaam maar zeker. In dit oorlogsmuseumpje in Garosjevo bijvoorbeeld staat hij op een voetstuk als de man die in de Tweede Wereldoorlog bijna in zijn eentje de nazi's versloeg. Руководитель нашего государства, в то время верховный главнокомандующий, под командованием которого мы все-таки победили в Великой Отечественной войне, победили фашизм. Я думаю, что главное это память. Память, и память должна жить. Память об гении Сталина, который решающую роль сыграл во Второй мировой войне, я думаю, это достойно уважения. Hier in een buitenwijk van Moskou zie je zijn ware gezicht. Мы с вами находимся сейчас на территории Бутовского полигона, на месте массовых расстрелов, которые здесь происходили в 1937-1938 годах. Miljoenen en miljoenen doden heeft hij op zijn geweten. Alleen al op deze plek liet hij ruim 20.000 al dan niet vermeende politieke tegenstanders vermoorden. En toch beoordeelt 70% van de Russen zijn historische rol als positief. Een record. Реальный Сталин, к тому Сталину, которого сейчас пытаются идеализировать в кино, в литературе, в искусстве, уже давно не имеет никакого отношения. Как политик такого деспотичного типа,
Сталин, конечно, был человеком одаренным, очень циничный, очень жестокий, целеустремленный. Многие, придя сюда с негативным настроем по отношению к Сталину и послушав рассказ, у них меняется отношение даже к этой фамилии у молодежи. Dat blijkt wel uit het gastenboek. Ik hou van Stalin, heeft iemand erin geschreven. En buiten liggen er inmiddels bloemen. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte Funerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende keer.